Ja, goedemiddag allemaal. Welkom bij Pierenwiet. Ik ga jullie vandaag een rondleiding geven. Mijn naam is Jody Voswijk. Ik ben de nieuwe eigenaar, samen met mijn vrouw. Die komen we straks binnen wel tegen. Loopt u maar met mij mee. De bouwvakkers zijn nog een beetje bezig. Het is nog niet helemaal klaar. Maar voor de Pasen willen we toch wel helemaal in orde zijn. Het is gevestigd in een oude boerenschuur. Die is helemaal mooi opgeknapt. Het dak is lekker geïsoleerd. Vroeger was Pierenwiet in de winter altijd dicht. Vanaf nu gaan we ook 's winters open. In de weekenden zijn we altijd geopend. Woensdag en vrijdagmiddag zijn we ook altijd open na schooltijd. We hebben een nieuw een frituur of snackbar, hoe je het noemen wil. Die is helemaal nieuw gebouwd deze winter. Daar gaan we met de Pasen mee open. Voor lekkere frietjes, snackjes, verse friet hebben. Je kan lekker buiten zitten in het zonnetje, bij het terrasje. Zoals jullie zien, de bouwvakkers zijn nog steeds bezig. Een beetje straten maken en zo. Komen jullie maar mee, dan gaan we eens even achter in de speeltuin kijken. Voor de kleintjes hebben we een leuke zandbak. Met leuke speeltoestelletjes, een glijbaan, een klimmenrekje. Daarachter zit een terras voor de ouders. Kunnen ze lekker een kopje koffie drinken en ze in de gaten houden. We hebben ook hele mooie skelters. Mooie skelterbaan bij Pierenwiet. Allerlei soorten. 2 persoons, 1 persoons. 3-wielfietsjes. Karren om erachter te hangen. Kan je samen met je vriendje, vriendinnetje of broertje of zusje rijden. Een springkussen, die is nu aan het opblazen. Een leuke trampoline. Mooie schommel. Achterin hebben we een mooie vuurtoren staan helemaal. Ja, laten we even kijken. Dan kun je mooi van het uitzicht genieten. Hier is ook een mooi klimtoestel. In de heg hiernaast zit af en toe een gaatje. En dan kom je zo uit op de camping hiernaast. Als de mensen kamperen, dan kunnen ze zo de hele dag lekker bij Pierenwiet lopen. Als er een ongeluk gebeurt op de skelterbaan, kun je altijd de politie bellen. Of de ambulance. En dan hebben we helemaal achterop bij Pierenwiet een mooie kinderboerderij. Met kippen, geitjes, schaapjes, een ezel, zelfs een pony. En die kan je gewoon aaien, als je maar lief voor ze bent. En varkentjes lopen er ook nog rond, konijntjes, allerlei beestjes. Ja, en binnen hebben we een mooie apenkooi staan, waar de aapjes in kunnen klimmen allemaal. Er kunnen ongeveer 60 kinderen tegelijk in. Met blokken liggen erin, om lekker Lego te bouwen, grote Lego blokken. We hebben nog een leuke serre eraan, dan heb je een mooi zicht buiten. Op de speeltuin. En hier is een leuke blokkenhoek nog voor de kleintjes met een zachte vloer erin. En boven hebben we een techniekzolder. Daar kan iedereen leren met zaagmachines om te gaan en piepschuim te smelten met hete draden. Kom maar mee, dan zal ik het eens laten zien. Kijk, in de klimkooi kan je ook helemaal tot het dak klimmen. Voor een klein bedrag kan iedereen alle knutselartikelen halen beneden. Dan kan je bijvoorbeeld een plankje hout. En dan hebben we allemaal voorbeeldjes hangen aan de muur. Als je zelf niet kan verzinnen, dan teken je wat moois op. En dan kan boven zelf helemaal uitzagen mooi. En als je dan klaar bent met zagen, hebben we hier de verftafel. Dan kan je het mooi schilderen. Je kan een naamplaatje maken. Met allemaal mooie slagletters. Dan pak je je letters. En dan hebben we een metalen plaatje. En dan zet je je letter daarop. En als je dan een klap geeft, ja, dan kan je zo mooie plaatjes maken. Bijvoorbeeld RTV Scheldemond. We hebben nog een mooie machine waarmee je zelf je masker kan maken. Dan kies je een plank. En dan haal je beneden een vel papier. En als je die daarop legt,
Dan heb je mooi je eigen masker. Zo. Oh, dat wordt gelijk uitgesneden. Dat wordt gelijk uitgesneden. Snijmachine is dat. En als je die dan hebt, dan kan je die ook mooi verven zoals je zelf wil. Dan hebben we hier ook een soort van zaagmachine. Het draadje wordt heel heet. En als je dan met piepschuim hebt, dan kan je alle figuren maken daarin die je zelf wil. En dan wordt het heel mooi uitgebrand. Bijvoorbeeld een puzzel. Als je een mooi schilderij maakt, kan je er puzzelstukjes van maken. En als je geverfd hebt, kan je het met de föhn snel laten drogen. En dan kan je je knutselwerk nog mee naar huis nemen zonder dat de auto vies wordt.